Is het dan busy bij die postcode? Of een boot in die graanstoer? Is het dan dokter in die hoender? Oh, oh, oh. Is het een zakkie in zijn bakkie? Of is het zand in die blaasbak? Is het om Jan met de zand en van? Dat is het en wat druk. En het is door een onbestop. Oh, oh. Zo samen thuis pas op. Het lijkt je piek, dan zeg ik Setiap obat menjadi seseorang tak fikir temui kemana nani itu sesuatu setiap obat menjadi seseorang yang fikir temui kemana nani op patrolie, of we gaan op je kerkbank. Waar direct voor? Is het gijs in die achterrij? Jij, waar direct voor? Is het de bal in die beestkraal? Of een bloed op je voerstoel? Waar direct voor? Is het de daan en zijn caravan? Check gelijk, dat is het en wat druk. En het is gewoon een best op. Zo samen thuis pas op. Het lijkt je piek, dan zeg ik